Het binnen twee tjinstelde belangen. Dat de een graag hoe het wetterspuitje wil met de speedboot, zocht de oorlever dat de skipper op een speedboot restig docht. Het is niet dat wij tegen hardvaren zijn. Wij vinden alleen dat we in onderling overleg met elkaar tot een plek moeten komen waar het geschikt is, zodat alle watersporters daar plezier aan kunnen beleven. Maar mensen denken dat wij de hele dagen hut varen, maar dat is helemaal niet zo. Wij zijn eens even hut aan het varen en dan lezen we eens even gezellig stil of we varen eens even een rondje. En dus zal de Rie in die Tjerkstra-deal joen lastige argumenten in elkaar afwegen moeten. Nou, u ziet dit bootje, deze kinderen, dat is niet zo hoog. Als daar hoge golven langs gaan, die slaan gewoon naar binnen. Zo'n bootje staat half onder water, kinderen worden bang, durven niet meer. De golven, dus dat valt genoeg daar. Maar je moet natuurlijk net 10 meter naast elkaar zitten. Ondernemers zouden het wel zitten met hutvaartplan. Zij denken dat mijn hutvaartgebied de toerist de burger maar beter vinden kan. Ja, dan maar, nou, dit is misschien, ik weet dat hoort dat beginnen. Ik denk 40 kilometer. 40 kilometer. En je hebt ook suppers en kanoërs. Bij dat soort boten slaat het naar binnen. Is dit veilig? Dit vind ik heel veilig. Laat de gas maar eens even weer om. Machine. Dan luister eens, machine. Het is binnen no time. Luister stil. Zwargen minder over het lood, de veiligheid van de watersporters, maar ook over het milieu. De burgermar is net overal die het jip. En daardoor krijg je een extra grote heftige golfslag. En daardoor wordt ook de bodem extra omgewoeld en wordt het water troebel en kan de zon er niet meer doorheen komen en kunnen de planten niet groeien en kunnen de vissen daar dus niet meer paaien. Dus het hangt allemaal samen en daar gaat het ons op. Het is goed opletten en goed zien en dan mag het mij beleid van.